Hallo allemaal, super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ben Noralie en ik heb er net het heel leuk pakketje binnengekregen van bol.com. En ik ga dit samen met jullie unboxen, dus zijn jullie benieuwd wat erin zit? Vergeet dan zeker niet te abonneren op mijn kanaal en geef deze video alvast een dikke duim omhoog. En laten we maar heel snel beginnen. Het pakketje komt van dit account. En ze hebben, ja, zo op bol.com had je zo verschillende bedrijven. En ze hebben dus zo hun bedrijf staan op bol.com. Dus je kan op bol.com hun spullen bestellen. En ik zal ook weer het linkje hier in de beschrijving zetten. Van wat ik heb besteld. Of ja, wat ik heb gekregen. Maar ik mocht zelf wel uitzoeken wat dat ik wilde. Dus ik ga het even open doen. Als het open wil. Zo. Dit is al open. En dit is het doosje. Oh, dat ziet er heel leuk uit. Mijn GSM viel er net ineens uit. Echt heel raar. Dus ik wil laten zien hoe het eruit ziet. Want het ziet er heel leuk uit. Dus hoe ziet het eruit? Wacht hè. Zo, ik zie hier een boekje. Ah nee, het is geen boekje. Ik zie hier nog een doosje. Wacht. Nog een doosje. En die haal ik even uit. Oké, dus het komt van beautybeats.nl. En dit zit erin. Het is een hele kit. Er zitten 24 verschillende kleuren kralen in. 260 letterkralen. 2 elastiekrollen. Een draadtool. En nog iets. Ik weet niet wat het is. Maar dus, zo ziet de achterkant eruit. En zo ziet de voorkant eruit. Er staat op Jewelry Making Kit. Dus om sieraden mee te maken. Ja. Ziet er mega, mega leuk uit. Ze hebben ook een account voor, een Engels account. Namelijk beautybeats.co. En dus er bestaat beautybeats.co en beautybeats.nl. Maar ik ga nu heel even open doen, want het ziet er zo leuk uit. Zo. Oké. Als ik hier even rond uithalen. En dan even kijken hoe het open gaat. Ja, zo. Zo. Ik hoop niet dat het uitvalt. Oké. Zo ziet het langs de boven eruit. Ik zie hier dus 2 elastische rollen. Met elastiek erop. Heel leuk. Dan zie ik de letterkraaltjes. Wow, die zijn echt heel tof. Het zijn gewoon normale letterkralen. En het zijn er echt heel veel. Oké, dan heb je hier dat rijding voor kort rond te rijden. Als jullie weten voor wat het dient. Ik zal het er eventjes uithalen. Dus je hebt hier zo zoiets. En dan hier heb je zo'n gaatje. En dan kan je je kort dan zo doordoen. En dan kan je dat rijden. Dat is zo iets makkelijker om een kort erop te krijgen. Of ja, zoiets. Hè. Ik hoop dat jullie begrijpen wat ik bedoel. Want ik snap wel hoe dat werkt. Maar mijn uitlegskills zijn niet de beste uitlegskills. Dus ik hoop dat jullie begrijpen. Dan, ik weet niet wat het is. Ah, dit zijn naalden. Ja, dit zijn gewoon naalden. Niet echt heel interessant. En dan zie ik hier de kralenbak. Hier zo, echt mega mooi. Oké. Okay. Oh, die kleuren zijn zo mooi. Kijk, die kleuren. Ik zal die even open doen. Ah, er zit nog plastic rond. Oh, echt zo leuk. Kijk hoe mooi die bak is. Er staat op Beauty Beats. Een sticker met Beauty Beats erop. En kijk die kleuren. Echt zo mooi. Het zijn trouwens 2 mm kralen. Dus echt top. Oh my god. Die zijn zo leuk. Hier ben ik echt ontzettend blij mee. En ik ga dan nu ook even alle kralen hierin doen. Want het zitten ook allemaal zo'n zakjes. Zoals je kan zien. En ik wil het gewoon echt in de bak hebben, zeg maar. Dus ik ga nu alle kralen hierin doen. En waarschijnlijk ga ik het ook een beetje anders leggen. Helemaal op kleur. Zodat dat echt zo regenboogkleur is, zeg maar. En dan ga ik dat nu doen.
Ik heb het nu zo ingericht en ik denk dat ik het ook zo ga laten. En dan ga ik nu alle zakjes wegdoen en dan de kraaltjes erin gieten. En dan ben ik zo weer bij jullie terug. Ik heb alle kraaltjes ingericht zoals ik het wilde en dan ziet dat er zo uit. En ik vind het heel mooi. Echt heel mooie kleuren. Dus hier ben ik ook echt mega, mega blij mee. Die kralenbox is zo leuk. En ik hoop ook met de kralen voor elkaar gaan. Maar echt zo schattig. Maar dan was dit alweer de video voor vandaag. Ik hoop dat jullie het een heel leuke video vonden. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie binnenkort weer terug. Doei!